En ondertussen kunnen we natuurlijk wel steeds meer. Maar ja, de cultuursector ligt door corona grotendeels stil. En soms leidt dat onverwacht ook tot iets moois. De mannen van de Friese band De Hoenekop besluiten voor de grap een film te maken. Ja, ze hebben toch tijd genoeg. En die film is nu een mega succes. Dit was de populaire Friese band De Hoenekop toen de wereld nog nooit van corona had gehoord. Maar toen kwam maart 2020. We hadden de agenda vol staan en er ging één grote dikke rode streep doorheen. Ja, wat moet je dan? De bandleden steken de hoenekoppen bij elkaar en zo wordt het idee voor Stjer geboren. Er was een aantal brainstorm sessies met bier en peuken. En zeiden we gewoon, fuck it, we gaan het gewoon doen. Emiel en Jeroen schakelen Janko Christ in, die wel ervaring heeft met tv. Wat begint met een paar grappen op papier, loopt al snel compleet uit de hand. Dus als je erover nadenkt, is het natuurlijk een bizar plan dat 3 mensen die nog nooit een film hebben gemaakt zonder budget opeens een film gaan maken. Ja, dat gaat natuurlijk nooit werken in principe. Maar ja, toch is het op een of andere manier per ongeluk gelukt. Het resultaat is een over-de-top actiefilm over een seriemoordenaar. Veel Friese artiesten werken er zo goed als belangeloos aan mee. Als filiaalmanager Jan Paul van een grote Nederlandse bioscoopketen de film ziet, is hij overdonderd. De film draait inmiddels meerdere malen per dag in de Friese steden. En overal trekt hij volle zalen van veelal plattelandsjongeren. Dus na het opklompen, de katten bier gaan over de toonbank. En met een plopje duikt ze de zaal in en wordt de kaart gelachen om de film. En lachen doen Janko, Emiel en Jeroen ook, want de film draait inmiddels zelfs al in Groningen. Jullie hopen stiekem denk ik dat heel Nederland die film aan gaat slaan. De hele wereld. Wereldwijd. Leg de lat niet te hoog. Ja. Nee, maar je moet altijd groot dromen. Ja. En maar lage verwachtingen. Nou, wie weet. Tot zover voor nu. Meer nieuws